Nederland is een stuk naar rechts opgeschoven vannacht. Goed, je hebt GroenLinks die wel wat gewonnen heeft. Vrienden, we hebben vanavond meer zetels gewonnen dan we ooit in de Tweede Kamer hebben gehad. Maar de essentie is toch als je de optelsom maakt dat een aantal rechtse partijen echt wel gewonnen hebben vannacht. Wat een. Avond. Natuurlijk de PVV om te beginnen, die vooruit gaat in zetels. Maar als je kijkt naar die campagne, zie je dat zowel VVD als CDA ook heel felle anti-immigranten retoriek hebben gebruikt. Dat ze eigenlijk ja, een stuk PVV gevolgd zijn en die winnen vannacht ook. D66. En dat is een basis waar ik echt heel trots op ben. Is weliswaar een links-liberale partij, maar is toch eigenlijk ja, een behoorlijk centrumpartij, zeker economisch rechts. En dus zie je ja, dat eigenlijk aan de linkerkant. De grootste partij, PvdA, totaal verschrompeld is. Dit is een bittere avond voor de Partij van de Arbeid. En dat als je die optelsom heel de puzzel naast elkaar legt, dat Nederland vannacht een stuk rechter geworden is.